Dan gaan we naar beneden, wordt naar elkaar gekeken als hier heel snel die hele rappe baan, hele snel start over aftenderen werkelijk voor hun vierde rondje, hun vierde kwalificatiemotor. Gaat alle punten binnen op de 41 januari. Op de vijfde plaats, 3 keer de vijfde stuk, Sally Eindhoven. 3 keer de vierde plaats, Jans Uitleer. 3 keer de derde plaats, Daniek Nikkels. 3 keer de tweede plaats, Jörg Steeman. En 3 keer de ene achter zijn naam. Oranje Lemmert van de Flying Dutchman komt er nog. En weet u wat er aan de hand is? Hij lijkt hier ook zo zijn vierde eerste plaats te gaan ophalen. En dan is het geen twijfel mogelijk, dames en heren, die hier de eerste hele trucken gaat ophalen. Hier in Groningen, bij Winsvoort, bij de Flying Bus. Dat moet dan, en het kan bijna niet meer wezen, dames en heren. Hij gaat de laatste kombocht in. Oranje Lemmert, dat is de man die aan de leiding gaat. Een heel klein mannetje. Hij mag 4 naar 5 jaar oud zijn. Maar hij wordt hier de eerste nieuwe Olympische kampioen op de brand new track hier in de Flying Bus. Oranje de kampioen 2009. Plaats nummer 2, 599 is het Jörg Steeman. Met dan die tweede plaats ook een vierde tweede plaats. En dus een tweede plekje op het podium. En gaat ook voor de nummer 3. 3 keer een 3 is een 9, maar ook een derde plaats.